Al jaren is de vaargeul naar Ameland een weeromkomend probleem. Boten komen te let of ze komen helemaal stil te lezen. Baggerien helpt wel even, maar nooit lang. Door de geul de status van haatvaarwetter te jaan, kan dat verhoren. Maar dat is net samenkleer. De geul leidt nou in een beschermd natuurgebied en dat moet aanpast worden. Het gaat er eigenlijk om dat het onderhoud van de vaargeul nu gebaseerd is op de natuurwaarde. En dat wanneer de vaargeul een status hoofdvaarweg krijgt, er een ander onderhoudsregime mogelijk is. En daarmee de problemen wat betreft de verbinding Ameland-Holwert opgelost kunnen worden. Een besluit om de status van de geul te verhegen naar haatvaarwetter is het volg van het Riek. Van Langen vreeg de gemeente Ameland en de provincie om stiepen van zijn idee. En daar had de provincie wel eren naar. En als provincie stiepen wij dat natuurlijk. Wij hebben wel, ik belutsen bij een goede verbinding tussen het Verslaan en Ameland. En alleen nog op tijvaren, dat is te meger. Dus wij willen dus inzetten bij de gemeente om te zeggen dat die status verhoren kan worden. En zodat wij een betere verbinding krijgen met Ameland. Want dat is op dit moment geen goede verbinding en hij is net bedroefd zeker. En dat ken het.